Castelsporre, Afonso Alves komt weer terug in Nederland. Wat is precies de bedoeling? Ja, ik merk dat er op dit moment volop media-aandacht is. Lijkt wel of Sinterklaas in Nederland aankomt. Dus iedereen heeft het erover. Het is Afonso maar. Ja, maar het is iemand met een geweldige heldenstatus bij Heerenveen. Hij komt in Nederland, of hij is misschien al in Nederland. En er was het verzoek of hij toch bij Heerenveen kon meetrainen. Nou, uiteraard niet voor het eerste, want er zijn allerlei complicaties. Hij mag meetrainen bij de belofte en dan kunnen we zien wat het op dit moment allemaal teweeg brengt. Het initiatief komt dus eigenlijk van Afonso Alves zelf. Nou, hij heeft altijd contact gehouden met Heerenveen de afgelopen jaren. En toen dat verzoek of dat gesprek voorbij kwam en het punt dat hij wellicht eens een keer in Nederland zou zijn, is er gezegd van nou, Heerenveen is voor jou een herkenbare plaats, altijd welkom. Alleen hij is voor ons een tijdje onder de radar, van de radar verdwenen. En het is nu op dit moment gewoon even kijken wat hij allemaal te bieden heeft. Ja, heeft u enig idee? Geen idee. Wat ik zei, hij is van de radar weg geweest. Hij is een tijd lang echt in alle verre streken geweest. Ik dacht dat hij nu uit Brazilië komt. Ja. En we moeten maar kijken wat hij in de Nederlandse herfst teweeg brengt. Hoe lang gaat hij hier blijven? Geen idee. Het is allemaal nog erg lichtvoetig. Het enige wat zeker is dat we met Marco van Basten hebben afgesproken dat hij ermee akkoord gaat dat hij bij de belofte kan meetrainen. Het is ook trainen, het is niet spelen, trainen. En dan zien we wel wat het na een aantal maanden oplevert. Ziet u of zien jullie hem als mogelijk opvolger van Alfred Finn Bogason al? Nee, dat zou echt helemaal vooruitlopen op allerlei dingen zijn. Dat zeg ik. Hij is een tijdje uit beeld geweest. Iedereen die het voetbal volgt, u weet hoe lang het voor Wesley Sneijder geduurd heeft om weer een beetje qua conditie op peil te komen. En het is voor ons op dit moment bij Alves toch een gesloten boek. We weten niet wat er gaande is. Dat moet eerst maar een beetje opengeslagen worden om te kijken wat hij allemaal in huis heeft. Ja, het zou wel lekker zijn, stel nou dat hij even goed is, voor 18 miljoen verkopen en transfervrij weer terughalen. Nou ja, kijk, datgene wat de Heerenveen gebracht heeft was fantastisch. Alleen dat is vooruitlopen op allerlei zaken. Dus ik denk dat we met de hele lichtvoetige afspraak die we hebben gehad met hem, of die we maken met hem, dat we daarmee doorgaan. En hij moet maar bewijzen wat hij op het trainingsveld presenteert. Heeft u contact zelf met hem gehad? Allemaal via gegaan. Maar uiteraard, de club heeft wel contact met hem gehad, via wat de mensen die hem kennen. Hij zal hier binnenkomen en ik denk dat er op dit moment toch een generatie bij de club rondloopt die hem misschien alleen maar van ver weg kent, maar niet in onmiddellijke contacten. Nee, maar wie heeft dan contact met hem gehad? Nou, kijk, de naam is natuurlijk wel in het circuit van de scouting aan de orde geweest. En daar zijn mensen die weten wie bij hem in de buurt zit. Maar er zijn nog niet echt dat je zegt van op dagbasis verbindingen om te kijken van kom hier naartoe en ga hier spelen. Het is allemaal een beetje spelerderwijs gebeurd en zo het ook allemaal laten. Ja, maar een van die scouts heeft wel contact gehad met hemzelf of met een van zijn 16 zaakwaarnemers, belangenbehartigers of wat dan ook? Nou, er zijn wel een aantal mensen om hem heen. Alleen degene met wie gesproken is iemand die de Braziliaanse taal machtig is. Dus dat contact is vrij makkelijk geweest. Maar wie dat precies is geweest en welke rugnummer erbij hoort, dat weet ik niet. Nee, maar u kent het verhaal ook nog van toen hij wegging uiteindelijk hè, en hoe dat allemaal gegaan is. Daar houdt u dan ook rekening mee? Nee, daar houden we geen rekening mee, omdat het voor ons een hele lichte, dunne afspraak is. Dus heel goed afgestemd met Marco van Basten. Hij kan trainen, hij mag laten zien wat hij in huis heeft. En dan zien we wel waar we uitkomen. Ja, Riemer van der Velde heeft nu tegen u gezegd van doe het niet, want het was een drama. Nou, ik denk dat de periode dat hij hier gespeeld heeft, dat het een geweldige mooie periode was voor Heerenveen. Als voetballer wel natuurlijk, maar ja, buitenom. Maar ik heb begrepen uit de verhalen die ik langs zij kreeg dat de hele afwikkeling, dat ging er al gepaard met wat Zuid-Amerikaanse stampij. En daar zitten we echt niet op te wachten. Ja, u bent niet geadviseerd om het niet te doen. Nee, maar het gaat puur om het voetbalfenomeen Alves. En die heeft hier toch het nodige geboden. En als zo iemand in Nederland terugkomt met een stukje historie bij de club en die vraagt of ik hier mag meetrainen, dan is Heerenveen welwillend om dat toch toe te staan.